Wil het Limburgs als regionale streektaal een hogere Europese status krijgen, dan moet er eerst aan tientallen Europese verplichtingen worden voldaan. In dat geval krijgt het dialect een zogenoemde deel 3-erkenning in plaats van nu deel 2, volgens het Europees Handvest voor minderheidstalen. Volgens hoogleraar rechtsvergelijking en ook nog eens lid van de Raad van Europa, René de Groot, is het zeer uitzonderlijk dat het Limburgs die hogere status nog steeds niet heeft. Limburgs wordt door heel veel mensen gesproken. Het is echt niet een piepkleine minderheidstaal waarvan de meeste mensen nog nooit hebben gehoord. Het is een belangrijke minderheidstaal waarbij het dan past om onder deel 3 te beschermen. Ze verdienen die status? Absoluut. In Europa worden nu zo'n 80 bedreigde streektalen beschermd. De meeste die door veel mensen worden gesproken hebben al zo'n deel 3-erkenning. Bijvoorbeeld in Friesland. Daar gelden harde afspraken en het Rijk komt met miljoenen euro's over de brug. Maar wat zou het voor ons betekenen? De politiek bijvoorbeeld, de Provinciale Staten, zou dan spreken in het dialect moeten toestaan. Maar ook bij de rechtbank kan een pleidooi of uitspraak dan in het Limburgs. En dus moeten overal tolken worden ingezet, zodat iedereen alles kan volgen. Ook is Limburgs dan een verplicht vak op school. En de regionale omroep brengt het nieuws niet meer alleen in het Nederlands. Kijk maar eens naar Omroep Friesland. Burgemeester Janne Wietske de Vries verwacht het een reistige joen in de Snitserwenwijk Noorderhoek. Nevens de burgemeester binnen de 4 grootste onjagers van de onrest juist joen onhouden en bekend bij de politie. Als Limburg een hogere Europese streektaalerkenning krijgt, zou dit wel eens het gevolg kunnen zijn. Dan wordt al het nieuws voortaan bij ons in het dialect gebracht. De animo hiervoor in de provinciale politiek neemt toe, merkt ook de grootste coalitiepartij, de BBB. Nou, we zijn er positief kritisch in. Op zich verjuichen het toe, verstaan erachter. Maar uiteraard zullen we ook kijken van wat kunnen we bekijken, zowel praktisch, maar ook financieel. De verantwoordelijke gedeputeerde kreeg eerder dit jaar de opdracht om te onderzoeken of er een deel 3-erkenning mogelijk is en wat de consequenties zijn. We zijn nog ver van de Champions League, laat ik het zo zeggen. En ook uit de sessie die gehouden is met het veld en met de Staten bleek dat die stap nog een stap te ver is. Maar mocht de Staten uitspreken, we gaan voor niveau 3... Ja, dan gaan we voor de Champions League. Hoewel ik denk dat we nog niet helemaal klaar zijn voor de eerste aftrap. Dus laten we gewoon aan de slag gaan. Ik zou niet, zoals de gedeputeerde gezegd heeft, dat het een verschil is tussen amateurvoetbal en de Champions League. Het is maar een hele kleine stap, maar wel een heel belangrijke stap. René de Groot uit Maastricht zit in de Raad van Europa. Die beslist uiteindelijk of het Limburgs wel voldoende punten heeft gescoord voor een hogere status. Volgens de hoogleraar hoeft het allemaal niet zo ingewikkeld en duur te zijn. Ik heb grote bewondering voor het feit waarop het ziekenhuis organiseert hoe mensen daar binnenkomen. Er staan gastvrouwen en gastheren en het leeuwendeel ervan spreekt ook Limburgs. Als die nou een badge krijgen van ik spreek Limburgs, dat moet er wel in het Limburgs er ook op staan. Hè? Ik kan plat. Ja, precies, ik kan plat. Dan heb je er al aan voldaan. De hogere status is nodig omdat steeds minder jongeren dialect spreken. Ja, wat ben je aan het doen? Hoe gaat het? Ja. Onderzoekers ontdekten dat bij iedere nieuwe generatie dat verlies ongeveer een kwart is. Ouders praten dan wel plat tegen hun kinderen, maar die praten dan weer in Nederlands terug. Steeds meer instanties maken zich dus sterk voor het Limburgs. Het hoes is er om de taal te behooien, bevorderen en te verstevigen in alle domeinen van de Limburgse samenleving. Dus het hoes ziet er op uit om projecten te ontwikkelen en zoekt de verbinding met iedereen in Limburg die met het Limburgs aan de slag willen. In de provinciale politiek wordt Friesland gezien als grote voorbeeld. Nu mag er nog geen dialect worden gesproken tijdens vergaderingen in het gouvernement. Maar dat kan in de toekomst veranderen. Limburgs is ook mijn moedertaal. Om precies te zien, heljes plat. Ik voel me vrij. Alleen al in mijn eigen gemeente met 11 kernen te horen zijn. Dus die trots op die taal, die klinkt daarin door. De signalen zijn toch dat er steeds minder Limburgs wordt gesproken. Het hoort toch tot een erfgoed, hè, en van noord tot zuid. En dan denk ik ook voor de toekomst dat ze dat op alle mogelijke manieren moeten proberen te behouden. Half december wordt de voortgang van de Limburgse streektaal besproken in het provinciehuis. En voor het eerst in de geschiedenis is het dan als proef mogelijk om Nederlands en Limburgs door elkaar te praten.
Het is nog onduidelijk wat de financiële consequenties zijn mocht het Limburgs een hogere Europese erkenning krijgen. Vast staat in ieder geval dat het Rijk een groot deel van die kosten zal moeten betalen.